Linda en Frank de Koeien. Doe eens Frank. En dat is Frank. Zijn er 3? Dan heb je nog een Frank. Nou, dat is het. Mooi. Wat een bende. Jongens, je bent hier werk. Ja, zeker. De laatste gedeelte erin. Dus dat was eerst iets te pakken. Ja, de wedstrijdwerk, nou ik tel het af. Doe dus een uitje, dat we zien onze prins 8,2 seconden ervan maken. Wat een machine, wat een machine. En in de perspectief, bij het gooi gaat met Linda aan zijn neusje. Oké, we gaan beginnen met Peer. 5. We beginnen met het uitje daar. We beginnen met het uitje. 5, 4, 3, 2, 1, go! Oh, 981. Nu komt de act van de avond. Linda aan haar rooster. Linda Steen, dat is ook wel bekend als de worstmeister. En smerig busje nog een grote van geworden. Ja, nog 4, 2, 3, 2, 1, go! De was er niet bij groeien, dat was de honden hebben. Ja, die opstoot, dat is een dienst van de bier van voeten. 24 seconden en 34 seconden samen. Goed 60.